Because of you, I'm free from. Door u ben ik vrij van. It's our new series. Dat is onze nieuwe reeks. And as I say, we're going to be looking at a few things as we run up to Easter. En zoals ik gezegd heb, in de tijd dat we gaan spenderen tot aan Pasen, And look at various things that Jesus has set us free from. gaan we naar verschillende zaken kijken waar dat Jezus ons van vrijgezet heeft. I don't know about you, but I've experienced some fear in my life. Ik weet niet hoe dat voor jullie zit, maar ik heb best wel wat angst al doorgemaakt in mijn leven. I mean, all of us were children once. Ik geef toe, ieder van ons is op een punt in zijn leven kind geweest. I don't know about the children here, but if they've ever been scared of a monster under the bed or a monster in the closet. Ik weet niet hoe dat voor de kinderen is, maar misschien zijn jullie wel eens bang geweest voor een monster onder het Children, bed have you of ever in been de scared kast. of a monster under the bed? Ja, kinderen, zijn jullie ooit al eens bang geweest van een monster onder het bed? Have you ever been scared of something? Of gewoon bang geweest van What have you iets? been scared of? Waar ben je al bang van geweest? Spiders? You've been scared of spiders? The dark. Oeh, Oh, that's a spinnen, one. maar op duister. Yeah. Yep, I mean, as children, scared of the dark. inderdaad. But bang also van we het as donker. adults, sometimes we get scared in sketchy places Maar in the eerlijk, dark. wij als volwassenen worden soms ook bang in plaatsen die misschien niet helemaal het I koosje mean, zijn. some people can't stand horror films, Sommigen van ons hebben een schrik van horrorfilms, roller coasters. van rollercoasters. Some people have actually experienced some serious scary stuff. Sommigen van ons hebben ook gewoon al dingen meegemaakt die oprecht heel eng I zijn. mean, right now in Ukraine there's bombings. Mensen, momenteel in Oekraïne, waar dat er bommen And zijn, people live with constant fear of, will a shell hit my house? waar dat de mensen constant leven in een angst van, gaat deze ook echt mijn huis kapot And you have maken? some, you call some less serious ones. Je hebt ook minder grote. The people who are scared of snakes or spiders. Mensen die Yeah, bang zijn van slangen. Big time. Slangen of spinnen. But we all have stuff that we are scared of. Ieder van ons heeft iets waar dat hij bang van is. And some people have phobias En sommigen van ons hebben echte fobieën. who really, they just really cannot deal with stuff. So, Daar waar dat ze echt niet met iets om kunnen. but there are different types of fear. Maar er zijn verschillende soorten van angst. You have what you would call the traditional bad fear. Je hebt wat je de traditionele Something stoute you're angst just genoemd scared wordt. of, like you're scared of heights, you're scared of spiders. Iets waar je gewoon bang van bent. Bang van hoogte, bang van spinnen. You have what I would call true fear. Of je hebt de echte angst. Schrik. Those is that moment where you are truly so scared that you just act on instinct. Dat moment waar dat je oprecht zo bang bent, waar je puur op instinct gaat I reageren. mean, if you put someone who's got a phobia of spiders, you put a spider in front of them, Als je bij iemand die bang is voor spinnen ineens een spin voor hen especially a zet, scary one, zo zeker you een watch someone enge, react with true fear en dan ga je iemand zien reageren met oprechte, echte angst. because they do not control their response. Want die kunnen op die moment hun reactie niet tegenhouden. So you have what you would call regular fear, Dus je hebt de True gewone fear. angsten, de echte angsten. but you also have good fear. Maar je hebt ook de goede angsten. And I know that can sound weird, but there is such a thing as good fear. En ik weet, dat klinkt misschien een beetje raar, maar ja, er is echt iets dat een goede angst is. And good fear En die goede enables angst- us to do stuff. Die goede angst die helpt ons om dingen te doen. It helps us to be brave. Het helpt ons om moedig te zijn. It's fear that's applied to enable us to accomplish things that we wouldn't normally be able to do. Er is een angst die ons helpt en ondersteunt om dingen te verwezenlijken waar we anders van ons leven niet zouden in slagen. But all of these fears, Maar al die angsten, they're linked to one thing. die hangen samen met één ding. Why are we scared? Waarom zijn we bang? Why are we scared? Waarom? Waarom zijn we bang? Well, we're scared because we're scared of an outcome. We zijn bang, meestal bang voor een uitkomst. I mean, a classic example. Een heel klassiek You voorbeeld. see a girl or a guy that you like. Je ziet een man of een vrouw, een meisje Remember of een jongen die je teenage leuk days, vindt. Je weet wel, love, tienerleven, emotions. de liefde, de emoties. And you see that person and you want to ask them out. En je ziet die persoon en je wilt die But uitvragen. you're too scared. Maar je bent te bang. Why? Waarom? Because you're scared that they'll reject you and say no. Want je bent bang dat ze je gaan afwijzen en dat ze nee You're gaan not scared zeggen. of the person. We zijn niet bang van die You're scared persoon, of the outcome. maar je bent wel bang van de uitkomst. It's the same with going up high. People who are scared of heights. Hetzelfde met naar boven te gaan. Mensen die schrik hebben van die hoogtes. You're not scared of the height. Je bent niet bang van de hoogte, You're scared of falling. maar je bent bang van het So it's actually a vallen. fear of falling. Want dat is eigenlijk een angst om te vallen. So our fears and things that we're scared of, Dus onze angsten en dingen waar we bang van zijn, they're because of outcomes. dus dat is door uitkomsten. Our fears are based on consequences. Omdat er gevolgen zijn.
Or the same with a fear, and the classic one of our generation, the fear of missing out. En een hele klassieke voor onze generatie is die schrik om dingen te missen. If I don't do this, Als ik dit niet doe, what if I miss out on that? wat als ik dan dat toffe The mis? consequence of missing out. Het gevolg van dingen te missen. It's something that we all struggle with from time to time. Dat is iets waar we het allemaal van tijd tot tijd wel eens moeilijk mee hebben. Yet there's this idea as Christians En er is een idee als christenen, that I want to tackle today and talk about, waar ik het echt met jullie wil over hebben, that a Christian cannot have fear. dat een christen geen schrik mag hebben, geen And in angst some mag degree hebben. that's true, En er is een deel van waar, but at the same time it's not true. maar tegelijkertijd is het niet waar. Because a Christian should have fear, Want een christen moet wel angst hebben, but they should have the right type of fear. maar dan de juiste soort van angst. Because being scared Want bang zijn and having fear en schrik hebben are not the same thing. zijn niet hetzelfde. I'll repeat that. En dat ga ik herhalen. Being scared Bang zijn and having fear en schrik hebben are not the same thing. zijn niet dezelfde zaken. We could be scared of something, We kunnen bang zijn van iets, but we can also have fear of something. maar we kunnen ook echt schrik hebben van iets. And they are not the same. They sometimes are linked, Soms hangen die but samen, they're not the same maar thing. dat zijn niet dezelfde zaken. Because it's a misunderstanding to say, Want het is verkeerd om te zeggen I cannot have fear of anything. dat ik geen angst mag hebben voor niks. Because the Bible very often uses fear Want de Bijbel die gebruikt heel vaak angst. in a context applied to Christians. In een context die voor christenen And it's is. not negative. En dat is niet negatief. But at the same time, Maar tegelijkertijd we have this wonderful verse hebben we een prachtig that vers is applied very liberally. dat heel vrij gebruikt wordt. There is no fear in love, but perfect love casts out fear. For fear has to do with punishment, and whoever fears has not been perfected in love. De liefde laat geen ruimte voor angst. Volmaakte liefde sluit angst uit. Want angst veronderstelt straf. In iemand die angst kent, is de liefde geen werkelijkheid geworden. So, what happens usually with this verse? Wat gebeurt er meestal met dit vers? People say there is no fear in love. Mensen zeggen er is geen angst in liefde. Perfect love casts out fear. De perfecte liefde die gaat de angst Therefore, uitstellen. Christians should not have fear. Daarom mogen christenen geen angst hebben. Right? Logical conclusion. Logisch gevolg. But at the same time, Maar tegelijkertijd, when the disciples met Jesus in the resurrected state, toen dat de discipelen Jezus ontmoetten bij zijn what wederopstanding, was their reaction? wat was hun reactie? Fear. Angst. And it wasn't negative. En dat was geen negatieve angst. So there seems to be some sort of almost contradiction. Dus het lijkt bijna alsof het er iets contradictorisch is. And I want to argue to say that this word fear, En ik durf het argument te gebruiken dat dit woord angst, that it more applies to the negative phobia fear. dat het meer op die fobieën wordt The toegepast. literal word for fear in Greek is phobos. Het letterlijke woord voor angst in Grieks is fobie. And I'm saying, Phobos. and I Achtig. think you could better say that this verse is, there is no phobia in love. Wat je beter zou kunnen zeggen, dat is dat er geen fobie is in liefde. Perfect love casts out all negative fear. De perfecte liefde die stoot al die negatieve angst uit. Why? Waarom? Because phobia has to do with a fear of punishment, Want die fobie die heeft te maken met een angst voor gestraft te a worden. fear of consequences. Een angst voor gevolgen. And those consequences are linked to negative or true fear. En die gevolgen die hangen vast aan negatieve angst. But yet there's a good fear. Maar tegelijkertijd is er ook die goede angst. And so my word today is to say, as Christians, we shouldn't have this negative fear, this fear of consequence, Dus mijn woord voor vandaag is dat wij als christenen niet die angst moeten hebben voor gevolgen, die negatieve angst. but we should have some sort of fear. Maar wel dat we wel sommige soorten angst moeten hebben. But it's a different fear. Maar dat is een ander soort angst. Because when to fear something, Want als we van iets bang zijn, it does something to us. dan doet dat iets met ons. I'd say the best description for biblical fear Ik zou durven zeggen dat de beste omschrijving van bijbelse angst is when we acknowledge from our side wanneer dat we kunnen ons ontdekken en toegeven vanuit onze kant that something is more powerful than me. dat iets meer kracht heeft, meer macht heeft dan ikzelf. Fear is to acknowledge something is more powerful than you. Angst is toegeven dat iets
machtiger is dan jou. whether it's true or not. Of het dan nu waar is of niet. For example, Voorbeeld, a mouse. een muis. If you're scared of a mouse, Als jij bang it bent gets voor into een your muis, house. als hem in uw huis. And what do we do if we're scared of mice or rats in our house? Wat doen we als we bang zijn voor muizen of ratten? We avoid whatever section the mouse or the rat is. We gaan vooral niet naar de plaats waar dat de muis of de angst is. It We dictates to ontwijken us dat. where we can and can't go in our own house. Die muis of die rat die gaan zeggen waar dat wij wel of niet in ons eigen huis kunnen gaan. We are acknowledging that mouse is more powerful than us. Op die moment zeggen we, ja, die muis heeft meer macht dan ik. And we give it control of the situation. We geven dat toe en we geven dat controle over die situatie. So to fear something is to give it control and authority over you. Dus om van iets bang zijn, om van iets angst te hebben, is dat we het controle geven, en zeggen dat het autoriteit heeft over ons. Because so often fear Want zo vaak is is die based angst, upon false evidence. is die angst gebaseerd op vals bewijs. You can literally say fear is to be false evidence appearing real. Seriously. I'm sorry. It was in my Angst notes. is, ja, I know. I learned it by heart, I didn't. Dus angst is vals bewijs dat echt lijkt. Werkt niet in het Nederlands, het spijt me. But fear is this you give something this control and this authority, Dus angst is dat je iets die controle geeft. Je geeft het die autoriteit. but majority of the time the thing we fear Maar het grootste deel van de tijd is dat is waar we never bang as van zijn. powerful as it really is. Is nooit zo machtig als dat het echt is. If we weren't scared of mice Als we bang zijn van and you van have one muizen, in your hand, en als we nu niet bang zouden zijn van een muis en we no, hebben er een in ons hand, no one in their right mind is going to let that control you. is er niemand die bij verstand is gaat zeggen, ja, laat dat vooral nu controle nemen But if over you mijn apply leven. fear, Maar als je daar angst aan toevoegt, suddenly this thing is controlling us, dan is ineens dat kleine ding heel controlerend. right? Toch? And the Bible even uses this analogy to a degree. En de Bijbel gebruikt eigenlijk feitelijk diezelfde analogie. But no one can enter a strong man's house and plunder his goods unless he first binds the strong man, then indeed he may plunder the house. Bovendien kan niemand het huis van een sterke binnengaan om zijn inboedel te roven, als hij die sterkere niet eerst vastgebonden heeft. Pas dan kan hij zijn huis leeghalen. This verse is Jesus talking about how a kingdom cannot be overcome or a power cannot be overcome unless it's overcome by something stronger. Jezus heeft het in deze vers dat een koninkrijk niet sterker kan worden tenzij het door iets anders overmachtigd wordt. And to a degree, when we fear something, En op een bepaald punt kunnen zeggen dat als wij angst hebben voor it acts iets, like a strong man coming to plunder you. dan zou je kunnen denken dat het een sterke man is die naar ons komt om ons te roven. But in this case, beroven. we stand still and let ourselves be tied up. Maar op deze punt zeggen we, ja, we blijven staan en we laten ons vastbinden. So this is where I would say a biblical definition of fear is acknowledging something is more powerful than Dus you een Bijbelse definitie van angst is toegeven dat iets meer macht heeft dan jij. and giving it authority and control. En dat dan die autoriteit en die controle geven. So now let's change the perspective a little bit. Oké, laten we nu dat perspectief Take that veranderen. definition Neem die definitie and let's put it to someone else. en laten we dat op iets anders zetten. The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and the knowledge of the Holy One is insight. Wijsheid begint met het ontzag voor de Heer. Inzicht is vertrouwdheid met de Heilige. So now if when you fear the Lord, Dus als je angst hebt voor de Heer, you acknowledge that he is stronger than you, geef je toe dat Hij sterker is dan jou, that he has authority and control over you. dat Hij autoriteit heeft en controle heeft over jou. And what is that? En wat is dat dan? Wisdom. Dat is wijsheid. And what is wisdom? En wat is wijsheid? Wisdom is making the choices in life that align to God. Wijsheid is keuzes maken in het leven die in dezelfde lijn liggen als God. So it is the right thing to do. Dus dat is het juiste ding om te The doen. right thing to do Het juiste om te is to doen is... acknowledge that God is stronger than us. Het juiste om te doen is toegeven dat God sterker is dan ons. Sergio, I'm feedback here, but more powerful than us. Dat Hij meer kracht heeft dan ons. And he has authority and control over our lives. En Hij heeft autoriteit en controle over onze levens. And that's wisdom. En dat is wijsheid. And to go with that, En om daarin mee te gaan, we should have
insight. Moeten we inzichten hebben. Insight being to understand how to act in a situation. Inzicht is van hoe te kiezen en hoe u te gedragen in een situatie. And what gives us that insight? En wat geeft ons dat inzicht? A knowledge of God. Die kennis van God. An understanding of how God acts. Een begrip van hoe God zich gedraagt. And insight comes in through practice. En inzicht dat komt in uw leven in door het te oefenen. I mean, a classic example, Een klassiek voorbeeld. if you look at Isaiah 8, Als je naar Jesaja 8 gaat kijken, what happens? wat gebeurt er? Isaiah meets the Lord. Jesaja ontmoet de Heer. He falls on his knees Hij valt op zijn knieën and says, I'm not worthy. en hij zegt, ik ben het niet waard, ik ben niet waardig. And these lips are unclean. En zijn lippen zijn onrein. He fears the Lord in that moment. Hij heeft angst voor de Heer op dat He moment. acknowledges the Lord is more powerful. Hij geeft toe dat de Heer meer macht heeft. He understands that the Lord has control in this situation. Hij begrijpt dat de Heer controle heeft in deze situatie. But his insight in that moment, Maar zijn inzicht op dat moment, because he knows how the Lord is, want omdat hij weet hoe dat de Heer he knows is, the Lord's not going to kill him. hij weet dat de Heer hem niet gaat dooddoen. He understands that he can be there. Hij begrijpt dat hij daar kan zijn. And that completely changes the situation. En dat verandert de situatie. Because that fear is not negative, Want die angst die is niet negatief, but it's positive. maar die is positief. And what comes out of that En situation? wat komt er uit die situatie uit? He's forgiven, Hij wordt vergeven, he's enabled, hij wordt and he goes out and ondersteund does ministry. en hij gaat verder om zijn bediening te doen. So that fear becomes a positive fear Dus die angst dat wordt iets positiefs. because he sets the Lord as that authority Want hij zet de Heer als die autoriteit and he learns the Lord's character so he knows how the Lord will act. en hij leert het karakter van de Heer kennen en hij leert kennen hoe hij gaat reageren. So he doesn't need to be worried about the concern about punishment Dus hij moet geen schrik hebben voor straf, because he knows God is good want hij weet dat God and he goed knows is. God will enable him En hij weet dat God hem zal and the Lord will ondersteunen forgive him. en dat de Heer hem zal vergeven. And you see how that completely changes the situation. En dan zie je dat dat compleet die hele situatie verandert. Because the Bible even tells us this is what we should do. Want de Bijbel zegt ons zelf dat dat is wat we moeten But doen. the Lord of hosts, him you shall honor as holy. Let him be your fear and let him be your dread. Alleen de Heer van de hemelse machten is heilig. Voor hem zijn angst en ontzag op hun plaats. You see in the English, you honor him, you set Lord the God as number one. In het Engels zie je dat je hem eert, dat je hem als eer op de eerste plaats zet. But look at what it says. Let him be your fear. Maar het zegt van laat hem jouw angst zijn. Let him be your dread. Laat hem jouw, dread. Oh, that's a great. That's a nice one, isn't it? Oh, Weet nee. iemand het? Als iemand het weet, laat hem your It's even more extreme than fear. nog groter dan angst. Vrees. Laten we voor vrees So gaan. people should fear you Dus mensen moeten angst hebben voor jou, because the Lord is in you. want de Heer is in jou. The Lord is your fear. Want de Heer is jouw angst. So when we come to Jesus, Wanneer wij de Heer leren kennen, we get God in us. dan krijgen we God in ons. We get the most strongest, most powerful being put in us. We krijgen de meest machtige, meest krachtige wezen in ons in. So anything that comes against us Dus dat wat dat ook tegen ons komt, should fear him in us. zou schrik moeten hebben voor hem in ons. The tables get turned. De plaatsen aan de tafel worden omgedraaid. We shouldn't have fear of other things Wij moeten geen schrik hebben voor anderen, because we fear the Lord. want wij hebben angst voor de We Heer. know the Lord. Wij kennen de Heer. And we know that that Lord, as powerfully as he is Wij weten dat die Heer, zo machtig als Hij ook is, in us. dat die in ons is. And the things should fear us En de dingen, de zaken, die zouden schrik moeten hebben because van ons. he is in us. Want hij is in ons. So we can turn back to those things Dus wij kunnen terugkeren naar die dingen. and we shouldn't give them authority. En we moeten die geen autoriteit And we geven. shouldn't give them control En we moeten die ook geen controle because we've geven. already given it to him. Want we hebben dat al aan hem gegeven. Because we've aligned with him. Want we zijn in dezelfde lijn gaan staan als met hem. God freed us. Jesus has freed us from fear God heeft ons vrijgezet. Jezus heeft ons vrijgezet van die angst. because he died for us. Want hij is gestorven voor ons. He's taken it. Hij heeft dat He's meegenomen overcome met it. hem. Hij heeft dat overwonnen. We're free. We zijn vrijgezet. And if you don't believe me, En geloof je me niet? in Romans he says, or do you not know, brothers, for I'm speaking of those who know the law, that the law is binding on a person as long as he lives.
For a married woman is bound by law to her husband while he lives. But if her husband dies, she is released from the law in marriage. In Romeinen staat het volgende. Weet u dat niet, broeders en zusters? Ik spreek immers tot mensen die de wet kennen. Dat de wet alleen gezag heeft over een mens, zolang hij leeft. Sorry. Dat is niks. Een getrouwde vrouw is door de wet gebonden aan haar man, zolang hij leeft. Maar wanneer hij sterft, is zij van deze verplichting ontzet. So before we came to Jesus, Dus voordat wij tot de Heer leren kennen, like the law, net zoals de wet, we were bound to fear and sin and all those other junk, werden wij gebonden aan angst, werden wij gebonden aan zonde, werden wij gebonden aan Almost al die vetzakkerijen. like a marriage. Bijna zoals in een huwelijk. Because we basically accepted them in, married them in, and put them in our house. Want we aanvaarden hen, we trouwden bijna met hen, we hebben hen toegelaten in ons huis. I mean, look in the world. Kijk rond, kijk What rondom do they u live heen from? in de wereld. Waar gaat het vanuit? Fear, Want ze leven vanuit een angst, insecurity, vanuit een onzekerheid, instability. een onstabiliteit. And how do they compensate? En hoe gaan ze dat compenseren? Control, manipulation, and they're trying to make everything secure. Door te proberen te controleren, door proberen te manipuleren en door zelf te proberen het veilig te zetten. But when we come to Jesus, Maar op het moment dat wij tot geloof komen, what happens? wat gebeurt er dan? All of that stuff, Al die dingen, we die to it. daar sterven we aan. We die. We sterven. So we are free from it. Dus we zijn vrijgezet van We are het. free from the fears of this world because we died to it in Jesus. We zijn vrijgezet van alle angsten van de wereld omdat we gestorven zijn met Jezus. Who the Son sets free is free indeed. Wie de Zoon vrijzet is inderdaad vrijgezet. Because you have covenantly died Want to dat it. verbond, door dat verbond ben je daaraan The gestorven. question is whether we actually live it. De vraag is alleen, leven we ook met die kennis? Do we actually acknowledge it De vraag is, geven we het ook toe? and understand that that applies to us today? En begrijpen we dat dat ook voor ons stelt de dag van vandaag? And the only way fear gets back in En de enige manier waarop angst terug zijn weg binnenvindt, is if we let it, is als we het toelaten. if we embrace it again Als we het een knuffel and geven. choose to try and bond ourselves with En it op die again. manier, door die knuffel, zeggen wij, ja kom, laten we toch maar terug in verbinding gaan. The only way the more powerful fear can bind us and plunder us En de enige manier waarop meer machtige angst ons kan overnemen, is when we don't have Jesus in the house. is als we Jezus niet in ons huis hebben. Because we've not trusting him, we're not acknowledging Want him. we vertrouwen hem niet meer, we geven hem geen kennis meer. But if we keep him in the house, Maar als we hem in het huis laten, we houden, keep Jesus first in our en lives, we houden Jezus op de eerste plaats in ons leven, fear can't plunder. dan kan die angst u niet manipuleren, niet neerhalen. And a classic example of that Klassiek voorbeeld is the storm. Jesus was in the ship, is de storm waar dat Jezus in de boot is. and the disciples were with him. En de discipelen zijn bij hem. And as they say, but he was in the stern asleep on a cushion. And they woke him and said, Teacher, do you not care that we are perishing? And he awoke and rebuked the wind and said to the sea, Peace, be still. And the wind ceased, and there was a great calm. And he said to them, Why are you so afraid? Have you still no faith? And they were filled with great fear and said to one another, Who is this that even the wind and the sea obeys him? Maar hij lag achter in de boot op een kussen te slapen. Ze maakten hem wakker en zeiden, Meester, kan het u niet schelen dat we vergaan? Sorry. Toen hij wakker geworden was, sprak hij de wind bestraffend toe en zei hij tegen het meer, Zwijg, wees stil. De wind ging liggen en het meer kwam helemaal tot rust. Hij zei tegen hen, waarom hebben jullie zo weinig moed? Geloven jullie nog steeds niet? Oh, ze werden bevangen door een grote schrik en zeiden tegen elkaar, wie is hij toch, dat zelfs de wind en het meer hem gehoorzamen? So when we let fear in, Dus op het moment dat we de angst binnenlaten and our eyes look through the lens of fear, en als onze ogen door dat brilletje van die angst kijken, what is the logical consequence? wat is dan het logisch gevolg? A lack of faith. Een tekort aan geloof. Because we think and we process through the lens of fear. Want we denken en we gaan de dingen bekijken door dat brilletje van angst. And we're scared of the consequence. En we worden bang van de gevolgen. In this world, there is stuff that we are scared of the consequences of. In deze wereld zijn er zaken waar wij schrik hebben van de gevolgen. We are scared of death.
We zijn bang van angst, We're bang van dood. scared of rejection. We zijn bang om afgewezen te We're worden. scared of difficulty. We zijn bang om moeilijke dingen tegen te komen. We're scared of not being in control. We hebben schrik om niet in controle te And zijn. when we align with these things, En als we daarmee door het leven gaan stappen, don't be surprised when we lack faith. wees daar niet verbaasd dat je een tekort aan geloof hebt. Don't be surprised when we fear and we go, oh, but I'm going to perish. En wees daar niet verbaasd dat je denkt, oh nee, ik ga helemaal tekort komen, ik ga deze niet doorstaan. Of course the ship wasn't going to go down. Natuurlijk ging dat schip niet zinken. Jesus was on the boat. Jezus was op And die he knew boot. his time was not there En yet. die wist goed genoeg dat zijn tijd nog niet He gekomen knew was. he needed to die on a cross, not a boat. En hij wist goed genoeg van ik moet doodgaan aan een kruis, niet in een schip. If he died in the boat, there would have been something seriously wrong with God. En als hij op dat moment in die boot gestorven was, dan had er een klein probleem geweest met God. Allee, als klein, groot. And when they re-acknowledged Jesus was number one and had that authority, En toen ze terug begrepen dat Jezus die op die eerste plaats stond en dat hij wel die autoriteit had, what were they filled with? waar werden ze mee gevuld? Great fear, Grote angst. awe, Of? respect En ze hadden heel veel respect voor hem. for God. Respect voor God. And that set things back in motion. En dat zette de dingen terug in beweging. So as we close, Dus terwijl dat we gaan afsluiten. what are the things that we wrestle with? What are the things Wat, that you wrestle with? wat zijn de dingen waar dat jij mee worstelt? What are the things you fear Wat zijn de dingen waar dat je schrik van hebt? that undermine your faith? Dingen die uw geloof naar beneden halen. What can we bring to Jesus and say, you know, I don't want to give this control anymore over my life? Wat kun je naar Jezus brengen, zeggende van, ik wil niet dat deze nog langer controle heeft over mijn leven. Because at the end of the day, Want op het eind van de dag our home is not this world. is onze thuis niet hier op We deze should not wereld. be attached to the physical things of this world. We moeten niet ons eigen niet vasthangen aan de fysieke zaken van deze Because at the end wereld. of the time will come where we pass from this creation to the next. Want hoe dat je het ook draait of keert, de tijd gaat komen dat wij van deze wereld, van deze schepping, naar de volgende gaan. And that's the stuff that matters in the next. En dat is belangrijk in het volgende. But this life, Want deze leven, if we lose our house, we lose our job, we lose our car, als wij ons huis kwijtspelen, onze job kwijtspelen, onze auto it's kwijtspelen, not changing where we're going. dat verandert niet waar dat we naartoe gaan. If that person rejects us, En als die persoon ons afwijst, it's not going to change where we're going. dat verandert niet waar dat we naartoe gaan. That mouse is not going to hurt you. Die muis, die gaat u echt geen pijn doen. That spider is not going to kill you. Die spin, die At gaat u least here niet in dood Belgium doen. anyway. Toch niet hier, in België. Maybe it's time of a change of focus. Het is tijd dat we onze focus aan men veranderen. You know, let's say nuclear war does kick out. Laten we zeggen dat er wel een nucleaire oorlog komt. Where do we go? Waar gaan we naartoe? To be with Jesus. Gaan we naar Jezus. Why do we have to worry? Waarom moeten we dan schrik We're hebben? going to be with Jesus We gaan, anyway. we gaan toch naar Jezus. Life may be caught a bit short, Het leven zal iets korter Ja, geworden I'm zijn. sad. En ja, dat is triestig. but Paul says to live is Christ, to die is gain. En Paulus zegt om te sterven met Christus is te leven met winst. Yes, we should live this life with intentionality. Ja, deze leven moeten we leiden vanuit een intentie. Give it all. Het alles geven. Let's build his kingdom. Laten we zijn Let's koninkrijk do bouwen. and see his kingdom manifest. Laten we zijn koninkrijk zien manifesteren. See him work through us. Laten we zien hoe Have dat hij friends. door ons werkt. Have Door onze kids. vrienden. Vrienden hebben, kinderen hebben. But at the end of the day, Maar op het eind, when the world ends, van de rit, als when de our wereld lives eindigt, end, als onze levens eindigen, we're going to be with Jesus anyway. gaan wij naar Jezus. So why worry? Waarom zorgen maken? Because that's the only thing that's important. Want dat is het enige dat van belang is. And the world will try to tell you, no, but this is important, that is important, this is important, care about it, worry about it. En de wereld gaat tegen u zeggen, nee. Deze is van belang, dat is van belang, deze is belangrijk. Nee, wees daar maar bang van. And our response is, En onze reactie? I have Jesus. Ik heb Jezus. I fear him. Ik heb schrik voor hem. Everything else can jog on. En al de rest, daar is de deur. So as we worship, Dus terwijl we aanbidden, know that Jesus knows fear. weet dat Jezus angst kent. He knows what it's like to struggle through this life. Hij weet wat het is om in dit leven, in deze wereld, te worstelen. He's lived this life. Hij heeft deze leven geleid. We can come to him. We kunnen naar hem toe gaan. We can bring
the fear. We kunnen die angst naar We hem toe can bring brengen. all the stuff. We kunnen al die zaken naar hem toe brengen. And we say, Jesus, help me to change my focus. En we kunnen zeggen, Jezus, help mij om mijn Help me focus to, te help me to veranderen. change and let go of control. Help mij om te veranderen en die controle los te laten. And sometimes it begins by fear hearing him as number one. En soms begint dat met schrik te hebben van hem op de eerste So plaats. as we worship, Dus terwijl we aanbidden, if you need some prayer, als je nood hebt aan we'll have gebed, a prayer team down the front er zullen mensen zijn die voor jullie zullen who would bidden, love to pray for you. die echt willen voor jou bidden. Because standing together as family and praying for each other is the best way to see change. Amen. Want samen staan als familie en naast elkaar staan als familie, dat is een grote manier om verandering te zien. And to help each other focus on the right thing. En elkaar te helpen om te focussen op het juiste. So we're going to sing a new song, Son of Suffering. Dus we gaan een nieuw nummer doen. And that song actually says about there is a God who lived, a God who bled, a God who bleeds, a God who cried. En dat nummer dat zegt van dat er een God is geweest. Can you do it part by part, There is a please? God who bleeds. Een God die bloedt. There's a God who cries. Een God die huilt. This God can identify with us. Een God die zich kan identificeren met ons. So as we sing this, take that time to say, I acknowledge that you understand me. Dus terwijl dat we dat zingen, neem dan ook de tijd om te zeggen van oké, God, ik geef toe dat u het weet. And I'm going to give back to you the stuff that I shouldn't be carrying. En ik geef de dingen terug aan u die ik niet met mij mee moet dragen. So if you want to stand, Dus als je recht I'll wilt pray staan, and then we'll go into worship. ik ga bidden en dan gaan we in de aanbidding. So Father, we just come to you this morning. Vader, we komen naar u toe deze ochtend. And ultimately, Father, we want to fear you as number one. En we willen op u van de eerste plaats angst We want to hebben. set you as the authority and the control over our lives. We willen u op die plaats zetten van autoriteit, die plaats van controle in ons leven. Because there is nothing stronger than you. Want er is niks sterker dan u. And we ask you to be that strong man in our En house Vader, we vragen dat u die sterke man bent in ons leven, in ons huis. that can tell fear to jog on, Die tegen angst zegt om te vertrekken. that can change our perspective. Dat die sterke man die ons perspectief kan veranderen. And Father, we pray that you help us to let go of the stuff that we shouldn't fear, En Vader, we bidden dat u ons helpt om de dingen los te laten waar we geen schrik van moeten hebben. so that we can live from faith, Zodat we kunnen leven vanuit geloof, expectation, vanuit verwachting. and see your kingdom come and your will be done. En uw koninkrijk te zien komen en uw wil zien gebeuren. And see you work through us. En u te zien werken door ons heen. May we see you manifest through us. En mogen we zien dat u door ons heen manifesteert, door ons heen werkt. And that people look at us En dat de mensen naar ons kijken. and see that we do not fear the stuff that they fear. En dat ze zien dat wij geen schrik hebben van de zaken waar dat zij wel schrik van And hebben. they want that. En dat zij dat even goed And they come willen. to us En dat ze naar ons toe komen, heren. because they see that we have a God in us Omdat ze zien dat wij een God in ons hebben. and that we can invite them to partake. En dat wij hen kunnen uitnodigen om daar een deel van te zijn. And that we will never forget En dat we nooit zullen vergeten that to live is Christ, om te leven als Christus. but to die is gain. En dat sterven winst is. That at the end of the day, En op het eind van de rit the most important thing is het meest belangrijke, het is that we're going to be allerbelangrijkste. with you. Dat we samen met u zullen zijn. In Jesus' name. Amen. In Jezus' naam. Amen. Amen. Let's worship. Laten we aanbidden.